buitenkant in de kleurenhand. Dus wordt auto monsteren. We zien de aansluiten, de ogen. Die Kuijten heeft een heel klein kuitje op de achterstap hoor. Onderneemt Johan Kuijten. Van het Donje. Nou, we zijn hier halfstaat af en niet. De Haan die hier de beste tak neemt, maar Klein ook heel goed weg. En buitenal komt Tim Hensing. Hensing die hier aanvaarden. Hensing op de tweede plaats is. Dan is het fijn en daarachter is het, we kijken hier, dat was Hoeksma lijkt toch? En Begel komt, de Haan, Hoeksma, Klein, Kuijten, Van Goot. En dan Willem Ergens van Niels Groekewaard voor Dylan Arends. Arends, kijk wat moeite heeft deze. Daarachter is het de 66. Als Dylan Arends erbij zoals Dylan altijd goed zeggen. En erachter zagen nog jullie heftig komen. Aan de lijn. Op de wacht, nu op de tweede plaats. Die hebben we wacht de voeten hoor, even tussendoor. Rood, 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 rood.